Marius Ola. Ik ben hier waren bij Schtrucklaunt, Manitoba. Deze week zijn zeer druk geweest. Ik heb niet eten gemerkt, maar dan doen we vielleicht nächste week. Ik weet van die mal am Hoff am Schaufin, ich mag abriemen. Heinerstall oder Duvenstall uitgemest. En den Hoff ganzen Jahr, nu je de Schnee alle weg, wird abgeriemt. En met Blätter gehakt. Nu wil ik je nog weten wat ik aan de gas gedaan heb. De Abfahrt heb ik ook een beetje smak abgeriemt. Yes, en hier kan je mijn uitweg zijn. Dat is about 600 jaar lang. Ik heb den nu smak rondgemerkt. Waar het nog maar wat zijn geven, dat het wat regent, dan wordt het weer afraan. Ik wil die nog dit jaar vielleicht een beetje met gravel bevieren. Moet zijn, wordt wat geven. Dan hebben we groot dat Balcheck wat zijn. Yes, en hier had ik gisteren een beetje dam opgeschoven. Ik probeer hier een beetje licht te maken aan de kant, een beetje een groove of een ditch. En dan schuif ik dat hier al een beetje op een klappen. En dan brug ik dan niet meer tuin maken. Dat is dat hier een beetje versterken. En hier weer opvaart, dat ik nog gisteren in de roer neem. Een dram of een culvert, wat ze dat naam. En dat ook weer opvieren, dat het water kan fijn afraan. Dat lijkt immer zo slecht, want het water even omheen weer, even water aan, dat alle weken blattig is. Maar ja, dat is wat ik hier nog tijd heen heb. Ik had druk. Ik heb niet tijd gehad om al dat schijn eten merken. Daar staat nog een oude ploeg. Maar ja, nu heb ik de abvaart hier fijn gemerkt. En nu zijn we hier bij de abvaart. Nu willen we er terug gaan en dan. En ik wil nog zeer dankzij voor jullie hier laten en dat ik de gelegenheid heb jullie nog maar wat te zeggen. Ik heb met mensen gereed van Paraguay en Bolivia en van Ierland, van Mexico en de steden, BC, Alberta, Saskatchewan, Manitoba en Ontario, Duitsland, ten wonderen hoe mensen allebei in plautdietschet harken. En ik weet dat plautdietschet dat stoft uit de jonge mensen die willen dat niet meer. Ik weet niet waar het is, maar ja, ik probeer aan deze Duitse video's te maken. Op plautdietschet, zo goed ik dan kan. En dan waar we zijn nächste week. Vielleicht heb ik een vriend wat nächste week met mij op wat herkomen. Die moet ook nog maar een beetje uit een huis uit. Dus ik dacht, ik wil hem vielleicht metnemen en dan. Vielleicht merken we hier nächste week mal schijn het eten. Ik weet nog niet wat ik wil merken, maar er zijn mensen die hebben mij billen geschickt video's die merken veel schijner het eten als ik doe. En dat reken ik ook zeer veel en je hebt me dat ook niet gedaan. Maar ja, dan wens ik je een zeer schijne dag. Dat is hier wel een schijne dag, dat is een beetje fris. Maar ja, ik geloof we een zeer schijne dag aan dat vrijdag. April 26. Ik deed ons garden gisteren nog 30 uur beden. Dat is nu ook rijden. De vrije zei we meer maar eenmaal garden. So ik word niet te tidig garden meer als we maar bevriest. Dan verfrist. Dan hebben we nu garden gemerkt. So. Ja, maar dat is wat het hier laat. Wat ik hier geschafft heb deze week. Ik weet helemaal 2 jaar, 3 jaar. Maar van gisteren klok 6 Mars. Maar zo is geschafft. Heb zeer schijn gegaan. En nu moeten we een beetje in het huis voeren, te werken eng. En dan moet we wat nächste week brengen. Ik wens jullie ook al een zeer schijne werken eng, wo immer je zijn. Ik kan jullie niet immer zijn. Maar ik hoop, hier hebben een zeer schijne werk. En daar werden we ons nog maar weer hier laten. Zeer dankzij. Ik had nog een vriend die had me wat pillen geschickt van Paraguay. Die hadden daar zo'n smaken gourdes, papaya en pineapple, weet niet wat alles. En ja, dat moet ik wel zeer schijn gaan. Maar we hebben hier ook zeer fijn. We kunnen je alles bestuurlijkheid wat moet zijn. Dat smaakt niet zo schijn, maar dat gaat de wijn ook te braken. Nou ja, van al mijn vrienden hier van Schtrucklaunt. Hasta la vista. See you later. Zij ons later. Alles beste. Bye. Hasta luego.